Luc de Bruin is zo'n september beëdigen als bennenburgemeester van Dontemediel en had een soort mooie ondervindingen opdien met burgemeester Anja Haga. Nou, Luc is een heel enthousiaste, leuke kinderburgemeester. Ik mag graag met Luc op pad. Ja, ik ken het eigenlijk net lopen, maar ik vind het heel leuk, want ik ken de ben en lach op het gezicht, Jan. Dags maakt Luc de Bruin na een ier de ketting oerdragen. Daarom start de gemeente Dontemediel met een verkiezing voor een enthousiaste opvolger. Ja, het leuke van kinderburgemeester is dat een kinderburgemeester kan aandacht vragen voor de dingen die Ben belangrijk vinden. Een soort bijn in de klasse zocht het wel zitten om de functie van Luc oer te nemen. Ja, ik vind het gewoon leuk om rondleidingen te gaan. En ja, ik vind het leuk om evenementen daarbij te wezen. Dan kan ik het voorbeeld wezen van jongeren ben die een leuke toekomst kunnen krijgen en zo. Een kinderburgemeester die moet het wel leuk vinden om onder de mensen te wezen en ook een beetje in de aandacht te staan. Was letterlijk de politiek in? Dat weet ik net zeker. Misschien was letterlijk wel burgemeester. Ja, misschien wel. De verkiezing rint onder mei al van maaien. Begin juni wordt de nieuwe bennenburgemeester bekendmaken.